Dus de san slaapt nou zo, voeten over elkaar, boven die tafel. Dan lui je zo achteroor. Nou zit die troep ook daar. Hij leest nou uit de Engelse courant uit wat hij verkeerd afgegooid bij die statie. Nou sukkel hij, kijk nou maar die print eraan, leest hij onder. Nou zet hij nou maar die print bij die wat, amper die zien en leesmethode. Hij zei later zaad. Dan wordt die zaad wakker en dan leg hij die kip op. Hij zei, waar is dat de vrouw zijn jet? Nou zei hij zijn, hoe meen je nou man? Hij zei, nee, ik lees nou hier van een vrouw zijn jet. Wat is een jet? Dus ze zei, man, een jet is een aeroplane, die wat die zo rondvliegt. Hij zei, dan krijg je nog een jet en een cabaret er ook. En die politiewense cabaret, daar is ook nog jetten. Hij zei, nee, ze zei, dat past hier in die zin niet. Hij zei, nou lees voor mij die zin, man. Nou lees hij. A woman has been shot dead. And the bullet has not been removed from her yet.